warmer. Ja, letterlijk en figuurlijk, ja, oververhit soms. Na een lange periode van leegstand is restaurant Foodjutters onlangs weer geopend. Hoe de eerste weken verlopen zijn? We vroegen het de kersverse nieuwe eigenaresse Rolinda, die samen met haar man Jimmy het avontuur is aangegaan. Hele drukke week gehad, heel veel enthousiaste mensen over de dijk. Blije gezichten dat we weer open zijn sinds kort. Als iemand nou een jaar geleden tegen jullie had gezegd dat jullie hier nu eigenaar zouden zijn van deze zaak, had je dat dan geloofd? Nee, zeker niet. Nee, absoluut niet. Het is altijd wel een droom geweest, maar zeker niet verwacht. Maar we gaan er 100% voor. Ja, je noemde het al een beetje. Het was ook een beetje droom. Was het nou vooral een zakelijke beslissing? Toch die droom? Of een beetje van allebei? Het is een mix, zeg maar. Vooral mijn man zijn droom, Jimmy. En ja, ik werk in de zorg. En uiteindelijk ja, wil ik hem graag hierbij helpen. Dus het is een beetje zakelijk, maar ook een droom. En waarom heb je die overstap uit de zorg gemaakt richting horeca? Dat is toch best wel wat anders. Ja, zeker. Het is natuurlijk wel zorgen voor mensen. En in de horeca is het ook zorgen voor mensen. Het werd ook steeds zwaarder in de zorg, de werkdruk. En ja, ik had zoiets van, nu wil ik hiervoor gaan. En op een andere manier zorgen voor de mensen. Ja. We hopen een leuk Foodjutters-team te behouden. En zeker in de toekomst te groeien. En hopelijk nog heel lang hier aan het water te genieten, samen met de gasten.